Liewe gemeente van Christus. So 'n bekende tekst. Het klink vaak als 'n oase van rust en poesie kom na my toe alle die vermoeid en belast zijn. Vroeger drukten wij deze woorden op kaarten en hangen ze aan lijstjes aan de muur. Het is zo bekend. Maar, als je Mattheüs 11 als een doorlopend verhaal leest, dan ontdek jij, Jezus was op geen serene, vredevolle plek. Hij zat in een echt diepe crisis. Het is eigenlijk in het verhaal een scharnierpunt. Ook voor in zijn leven een scharnierpunt. Hij ervaar intense weerstand. Johannes de Doper zit in de gevangenis. Religieuze leiders halen hun neus voor hem op. De grote steden waar Jezus zijn indrukwekkende wonderen heeft gedaan, keren hem de rug toe. Een echt moeilijke plek. En toch, het verzet doen niets af aan de waarheid van zijn visie. En daarom juist daar waar de deuren in zijn gezicht worden dicht gegooid, doet Jezus iets opmerkelijks. Hij wordt niet bitter of boos. Hij slaat zijn ogen op naar de hemel en bidde: ik loof u, Vader, dat u deze dingen voor wijzen en verstandigen verborgen hebt en ze aan jonge kinderen hebt geopenbaard. Wat bedoelt Jezus? Om te begrijpen wie deze kinderen of kleintjes zijn, moeten wij terugkeren naar de straten van Galilea in Jezus' tijd. De gewone mensen waren geestelijk doodop. De Farizeeën en de schriftgeleerden, de leiders, hadden de rijke, liefdevolle, genadige woord van God veranderd in een loodzware, meedogenloze machine. Een juk. Ze stapelden wet op wet, regel op regel en legden die als ondraaglijke last op het schouders van het volk. Het was een religie van angst. Misschien was het in de kerk vroeger ook zo. Weet ik niet. Misschien. Ik onthou als kind, ja, was het op een zondag mogen wij niet zwemmen. Of naaldwerk. Dat mocht niet. Nee, het was vroeger ook zo. Maar het was angst om falen, diepe schuldgevoelens en constante sociale druk. Dat je nooit heilig genoeg was. Als je niet aan iedere microscopische regel voldeed. Het was een juk van de wijze en de verstandige, een elitesysteem. Dat mensen buitensloot en emotioneel brak. Hebben wij ook een druk, een juk? Misschien. Misschien in een moderne naam. Een druk van een prestatiesamenleving die zegt, jij bent pas iemand als je succesvol bent. Je moet je eigen geluk creëren. Je moet je eigen fouten uitwissen.
En wij proberen dan onszelf te verlossen door nog harder te rennen. Misschien hebben wij alle hoop verloren. Ook hoop op God. Of alle betekenis. En dit, denk ik, gebeurt vaak. Wij hebben alle betekenis van het onzichtbare veranderde in constante druk op zichzelf, op onszelf. Nou, het is fascinerend als wij het oorspronkelijke Grieks lezen, dat het woord verlossing kom eigenlijk nooit in Jezus eie mond na vore. Voor hem was het geen ingewikkelde dogma van verlossen zijn om bijvoorbeeld in de hemel te komen. Het was geen juridische theorie die wij met ons verstand moeten uitpleisen. Het was alleen gezond maken. En dat is het Griekse woord, sozo. Klink zoals een bietjie op Nederlands. Maar het Griekse woord sozo beteken gezond maken, heel maken. Dat wou Jezus. Niet een nieuwe last, of dat het zo of zo of zo moet zijn, maar doodgewoon gezond maken. Wanneer Jezus een melaatse aanraakt, die uit de samenleving is verstoten. En wanneer hy een tollenaar uitnodig aan tafel, en wanneer hy een gebroken vrou in de oog kyk en zegt, "U sonde zijn vergeven," dan wordt het gezond maak. Hoe gezond zijn wij? Hoeveel druk hebben wij? Welke juk hebben jij? Het gaan doodgewoon niet over macht, maar om het doorbraak van het koninkryk en vooral met liefde. En zo, lieve mense, moet het hier zijn. Zo moet het hier zijn. Omdat de steden en de leiders hem heel snel verwerpen, kyk hy doodgewoon na de kinderen, na de gewone mense. Hy kyk dwars om de elite heen, voor de mense aan de onderkant van de systeem, en voor hun sê hy, kom na my, want het gaan niet over al de druk, maar om wat anders. Neem mijn juk op je. Nou, denk eraan, een juk was in die tijd gemaakt voor 2 osse. Niet zoals de juk die wij hier zien, maar voor 2 osse. 2 osse moesten samentrekken. Meestal een grote, sterke, ervaren, naast een jongere, onervaren. En Jezus zegt niet, hier is mijn nieuwe lijst met regels, kom neem het op. Hij zegt, kom naast mij onder de juk. Ik ben de sterke. Ik bepaal de richting. Ik draag het zwaarste gewicht van het leven. Van het schuld, van je bekommernis, van je zorgen. Loop gewoon met mij mee in mijn ritme. Dan is het echt zacht en licht. Dan wordt het gezond zijn. En dat, zo geloof ik, hebben wij allemaal op een of andere manier nodig. Allemaal. Een kleine verhaaltje. Vorige week
zat ek vir 3 dae in 'n klooster, in 'n Cistercian klooster in Provence, in stilte. Linda ging niet mee. Zij zei, dan heb ik mijn stilte thuis. Maar ik ging. En in 2 dagen besef ik, Jan, hoeveel zorg maak je jezelf over? Hoe druk zit het in je hoofd? En ik hoorde dit, rust. Ontspan, man. Ontspan. Ik ben de een, niet jij. Fantastisch om het zo te horen. Zachtmoedig, nederig van hart, laat het maar gaan. De grote vraag is, durven wij klein te zijn? En dit is het mooie van deze bekende tekst. Laat het. Geloof het. Ik, zegt Jezus, ben toch altijd bij je. God openbaart zichzelf niet aan hen die denken dat ze alles onder controle hebben. Of alle antwoorden paraat hebben. Maar aan, mag ik zeggen, aan ons. U geeft hem een religie van moeten en van uw last. Geef het. En laat het zo. Want God, Jezus, de Geest, God is dichtbij. Kom naar mij. Jij hoeft niet alleen alles te dragen. Kom, vind rust voor je ziel. En mijn gebed voor mezelf en voor jou is dat kerk zijn zou mogen zijn.